In het derde jaar van de hijra heeft hier een slagveld plaatsgevonden, genaamd Ghazwat Uhud, slagveld van Uhud, of de slag van Uhud. Hier achter, vernoemd naar de berg Uhud, hier achter mij. Hier kwamen de twee legers bij elkaar, het leger van de moslims en het leger van de mushrikeen. 3000 man van de mushrikeen tegenover een leger van 700. Die eerst bestond uit 1000 man, 1000 moslims, waarvan 300 zich hebben teruggetrokken op bevel van Abdullah ibn Ubay Salul, deze hypocriet die de moslims heeft terug laten trekken om de profeet Salim in de problemen te brengen. Deze twee legers kwamen bij elkaar. De profeet Salim heeft 50 schutters op deze heuvel geplaatst. 50 schutters om de moslims van rugdekking te voorzien. Want de mushrikeen zouden op die manier niet via de achterzijde kunnen komen om de moslims in te sluiten. Vervolgens, hij zei tegen hen, blijf op jullie plaatsen totdat ik kom. Al zien jullie dat de vogels jullie weggerissen, al zien jullie dat wij overwinnen of verliezen, blijf op jullie plekken. Vervolgens, de strijd was losgebarst en de twee legers kwamen bij elkaar, een hevige strijd. En de moslims waren aan de overwinnende hand. En op het laatste moment dachten de moslims hier op deze heuvel dat zij gewonnen hadden. Wat gebeurde er? Zij verlieten hun plaatsen. 40 van deze 50 verlieten hun plaatsen. Waarop Khalid ibn Walid, die nog geen moslim was, hij was toen mushrik, hij heeft ze omsingeld via deze heuvel. Jabal Rumah ging hij eromheen om vervolgens de laatste 10 uit te schakelen. Hij heeft de laatste uitgeschakeld. En vervolgens heeft hij de moslims ingesloten, waarop de moslims tussen twee vuren kwamen staan en zij en zo de overwinning veranderde in een nederlaag vanwege ongehoorzaamheid aan de profeet sallallahu alayhi wa sallam. Wat is onze toestand vandaag de dag? Dag en nacht zijn wij de profeet sallallahu alayhi wa sallam ongehoorzaam. Alle problemen en tegenslagen in ons leven hebben wij te danken aan ongehoorzaamheid aan Allah subhanahu wa ta'ala en aan de profeet sallallahu alayhi wa sallam.